Soms lijk ik te verdwalen in een doolhof van paniek. Maar de hoop die brengt ons samen. Dat is hoe je het moet zien. Worden dagen, weken, maanden. Ben je ver bij mij vandaan. Stilstaan hoeft niet te betekenen dat je niet vooruit kan gaan. Wees niet bang voor wat komen gaat. Soms zal de zon moeten ondergaan. Denk aan morgen, dus doe vandaag. De tijd zal het leren en brengt ons weer bij elkaar. Al is de toekomst nu onzeker en weet je niet waarheen. Het is oké om bang te zijn, we staan samen nu alleen. Wees niet bang voor wat komen gaat. Soms zal de zon moeten ondergaan. Denk aan morgen, dus doe vandaag. De tijd zal het leren en brengt ons weer bij elkaar. Bij elkaar. Bij elkaar. De tijd die brengt ons bij elkaar. Ja, dames en heren, welkom en leuk dat jullie kijken naar de tweede uitzending van Hart voor Venray. Ja, rondom de kerstdagen en oudejaarsavond maken we telkens een nieuwe aflevering waarin we met een aantal gasten in gesprek gaan over dat hele gekke jaar 2020. Ja, en hier zit mijn eerste tafelronde klaar en dat zijn 4 Venrayse ondernemers. Guido van Dijk van De Plus. Ja. Mark van Os van Wolf Jeans, zeg ik dat goed? Helemaal goed. Carmen Peters van de Manege Cadans, zeg ik ook goed. En Mirna, jij bent van de Danshuis Venray. Ja, helemaal goed. Nou ja, en met jullie ga ik die eerste ronde in gesprek. Waar ik benieuwd naar ben, Guido, om met jou eens te beginnen. Ja, we hebben eigenlijk een heel gek jaar achter de rug. En voor heel veel mensen, zakelijk gezien, toch wat minder. Bij jou denk ik net het omgekeerde. Ja, dat kun je wel stellen. Ja. Kun je ons eens even mee terugnemen in jouw jaar? Hoe zag dat eruit? Ja, bij mij begon het jaar al iets eerder voordat COVID begon. Want ik had een prachtige actie gepland om mijn klanten naar de winkel te trekken. De Clubfund actie. Maar ja, toen begon in week 11 het heel serieus te worden met COVID. Ja, toen sloeg het jaar om. Ja, voor de meesten, wat je al zei, negatieve kant op. Ja, voor mij de positieve kant op. Het was wel even hollen, moet ik zeggen. Want voor de mensen die dus niks meer te doen hadden, kreeg ik in één keer een hoop extra werk voor me kiezen. Ja. Ja, god, dat was ook een uitdaging. Net zo goed. Ja. Ja, dat was in het begin natuurlijk nog met het zogenaamde hamstergedrag. De wc-rollen die niet aan te slepen waren. Gelukkig is dat denk ik allemaal wat rustiger geworden. Alhoewel we vandaag alweer de eerste berichten hebben gekregen van onze groothandel. We gaan alweer opletten op het uitleveren van voorraden. Want we merken het eerste hamstergedrag. Ja, het eerste hamstergedrag merken we wel. Ja. Okay. Ja. Ik hoop niet dat dit nu dan het teken is voor mensen om dat hamstergedrag dan ook nog meer te gaan betonen. Ja, we zitten nu in die kerst. Ja, de aanloop naar kerst, drukker dan ooit? Ja, het is goed druk geweest, ja. En we waren zeg maar 2 weken terug toen de maatregel aangekondigd werd om tafel. En we bedachten onszelf, ja, wat gaat hier nu eigenlijk gebeuren? Ja. Want wat moeten we nou hier eigenlijk van verwachten? Nou ja, goed, op dat moment bedachten we, waarschijnlijk is het zo dat de mensen, omdat ze niks meer te doen hebben, er kan zo weinig,
dat er dan heel veel gegeten en gedronken gaat worden. Ja, wat moeten we nog doen? Ja, thuis blijven, een beetje wandelen misschien. Ja. En dat is met dat heel veel eten en drinken wel verstandig om dat te blijven doen. Ja, een beetje beweging is wel goed. Ja. Dus daar hebben wij ons op ingestoken en dat heeft volgens mij goed uitgepakt. Ja, je gaf ook al aan dat je ziet om je heen heel veel ondernemers die het heel veel minder hebben. Jij juist heel erg goed. Ja. Hoe voel je je daarbij? Ja, dat is een goede vraag. Ik voel me daar inderdaad niet zo heel senang bij. Het is best wel lastig om te zien dat bekende ondernemers uit Venray, waar ik nog wel regelmatig contact mee heb, ook met Mark bijvoorbeeld, die zitten toch echt met de handen in het haar van wat moet ik nou? En ik ga daar wel eens op bezoek. Ik vraag aan ze wat ze ervan vinden. En dat is toch wel af en toe lastig om aan te horen. En zeker als ze dan ook nog aan mij gaan vragen, maar ja, hoe gaat het eigenlijk bij jou? Ja, ik ben toch terughoudend in mijn enthousiasme. Ja. Ik probeer heel zorgvuldig mijn woorden te kiezen, want dat is, ik ben nogal snel enthousiast en woordenwaterval, zeg maar. Ja, ik probeer me toch een beetje in te houden en te zeggen van ik snap waar je mee zit. En laten we het vooral maar niet te veel over mijn successen hebben, want dat is niet zo interessant nou. Nee, maar dat lijkt me dus ook inderdaad heel erg lastig. Ja, ik heb er echt wel in het begin, zeker maart, april, heb ik er echt wel veel last van gehad. Ja. Jij hebt hier ook niet voor gekozen. Nee. Ja, Mirna, hoe is dat als je dit zo hoort? Kun je je ook verplaatsen? Want voor jou, jij zit denk ik aan de andere kant van het verhaal. Zo voel ik het zeg maar persoonlijk eigenlijk niet. Voor ons is het natuurlijk een stabiele factor dat er altijd gesport zal blijven worden. En dat het ook altijd een soort van levensbehoefte is voor kinderen, voor jeugd, voor volwassenen om te blijven bewegen. En zeker in deze tijd, juist dat je ook merkt dat iedereen fit wil zijn en fit wil blijven. Dus ik denk dat dat wel iets is waar we ons met z'n allen wel heel bewust van zijn geworden. Ja, merk je ook echt dat mensen daar nu bewuster mee bezig zijn dan voor corona, zeg maar? Ja, dat merk ik wel. En waar merk je dat aan dan? Nou, dat de drang naar van hoe kunnen we dan op andere manieren dan onze wekelijkse les of onze wekelijkse 2 keer dat we komen om sportief bezig te zijn, hoe kunnen we dat voortzetten in deze tijd? Ik geef ook heel veel les op scholen, op basisscholen, op verschillende scholen in Venray en daarbuiten. En ook daar merk je dat er zo creatief gezocht wordt naar oplossingen van hoe kunnen we ervoor zorgen dat gewoon kan continueren, dat kan blijven. Want het is natuurlijk een groot gemis als dat allemaal stil ligt, zowel particulier als op scholen. En wat ik ook altijd probeer is gewoon te kijken naar de kinderen, naar de volwassenen, naar de jeugd die zo graag wil. En niet zozeer naar mijn eigen situatie. Dat is ook wel een beetje mijn valkuil. Maar vooral ook door te zien aan het enthousiasme. En bijvoorbeeld nu die aankondiging van gisteren. Van jongens, het is de laatste keer dat we elkaar zien. Hopelijk 5 weken en daarna weer wel de reacties die dan loskomen. Ja, want ik hoor je net zeggen van de scholen zijn zo creatief. Nou, volgens mij is het hele land nog nooit zo creatief geweest als het afgelopen jaar. Waar heeft zich dat bij jou in geuit? Hè? Welke creatieve ideeën heb jij? Zeggen we eens van als een creatief beroep, dan docent en kunstenaar. Maar we werden wel ook echt weer op de proef gesteld. Want volgens mij zijn we met z'n allen nog nooit zo creatief bezig geweest maar noem eens iets wat jij... online lessen, naar buitenlessen, naar half buiten, half binnen. Op scholen, middels Zoom-lessen of Meet-lessen. Dat je toch in de klas komt en je les geeft aan de kinderen. Filmpjes, zelfs voorstellingen online streamen met publiek. Challenges. Ja, volgens mij is heel Nederland een redelijk argument geraakt om via een camera inmiddels iets te doen. Ja. Nou, het is niet ideaal, moet ik eerlijk zeggen. Het is een mooi alternatief, maar fysiek en zeker in mijn vakgebied is dat... Maar goed, het is wel fijn dat de techniek dat in ieder geval wel mogelijk maakt. Ja. Ben je ook zo creatief moeten zijn het afgelopen jaar, Mark, of niet? Jazeker. Ook wij als winkeliers proberen erg creatief te zijn. En ook door middel van camera's, door personal shopping, door online wat te doen. Hè. Vooral social media is een hele belangrijke tak voor heel veel winkels. En ik moet eerlijk zeggen, als ik net het gesprek hoor van Guido, dat hij zegt van nou, bij ons gaat het gelukkig heel erg goed. En ik ben een beetje terughoudend. Ik moet ook wel eerlijk zeggen,
Wij willen Guido ook als winkeliers in Venray wel heel erg bedanken. Want ook hij heeft ervoor gezorgd namelijk dat hij de We Love Venray bon heeft geïntroduceerd. Ja. En daarmee nog eens een keer extra in de coronatijd heeft gezegd... nou, het gaat bij ons erg goed. In de winkels gaat het een stuk minder. Wij willen jullie nog eens een keer iets extra's geven. Dus wanneer wij die bon inleveren bij Guido, doet Guido daar iets, een steuntje in de rug bij. Steuntje, dat is een behoorlijke steun geweest voor heel veel winkeliers. Dus hij is daar heel erg bescheiden in. Maar bij deze Guido, dat is erg tof dat je dat gedaan hebt. Ja. En heel veel winkeliers zijn daar erg mee geholpen. En ook heel veel want restaurants, want ook die konden die bonnen accepteren. Als het gaat om creativiteit, daar hoort denk ik ook bij dat er volgens mij veel meer samenwerkingen zijn ontstaan het afgelopen jaar dan ooit tevoren. Ja. Wat is voor jou bijvoorbeeld een samenwerking die jij hebt zien ontstaan waarvan je denkt, ja, die was er zonder corona nooit geweest? Precies, nou dit is al een voorbeeld ervan. Hè? Dus de samenwerking bijvoorbeeld met andere ondernemers. Maar je merkt ook zeg maar, dat we samen proberen de kar te trekken. Ook als ondernemers samen, maar ook de activiteiten die in het centrum plaats konden vinden. Want dat was ook allemaal beperkt. Om te kijken, wat is er mogelijk en wat kunnen we samen doen zeg maar, om het toch gezellig te maken in die wat triestige tijd. Want waar kijk je dan met heel veel plezier op terug het afgelopen jaar? Nou, wat ik vooral heel erg fijn vind, is toch de betrokkenheid van het shop-lokaal gedeelte. Als ik zie hoeveel consumenten toch lokaal komen shoppen en heel erg loyaal zijn. Dat is in die periode geweest, zeg maar van maart en het begin de eerste golf. Op een gegeven moment hing heel Venray vol met die bekende blauwe posters. Precies. Support your locals. Ja. Hè? Ja. Dat heb je ook echt gevoeld en gemerkt dat Venray dat gedaan heeft. Ja. We hebben die posters inderdaad opgehangen. De horeca heeft die opgehangen. De samenwerking met de horeca is ook heel erg fijn geweest, zeg maar. En proberen toch samen iets te kunnen creëren. We missen nu de horeca natuurlijk in het gedeelte toen de horeca gesloten was en wij open mochten zijn, voelde ook niet goed. Hè? Dat is een beetje datzelfde verhaal wat Guido dus eigenlijk ook bedoelt. Hè? Van nou, wij mochten open zijn en de horeca die moest dicht. Dat voelt ook niet lekker, maar we missen ze, want het centrum zonder horeca is toch precies, de kracht van het centrum is dat het er allebei is en dat versterkt elkaar. Absoluut. Ja. Dus maar de samenwerking is wel erg belangrijk. En ik vind het loyaal zijn van de consumenten is zo tof. En daar wil ik ze wel voor bedanken inderdaad. Ja, bij deze heb je dat gedaan. Ja, Carmen, heb jij ook gemerkt dat de klanten, de leden, hoe noem je dat? Zijn klanten of leden bij jou? Ja, ruiters vooral. Het zijn ruiters, ja. Zijn die ook loyaal gebleven aan jouw manege? Ja, heel erg. Ze hebben echt, we hebben een hele gekke tijd. We zijn heel veel mensen zijn natuurlijk wat je zegt creatief geworden met online alternatieven, andere dingen. Ja, online wordt een tikkie lastig met een paard, kan ik je vertellen. Ja. En daarbij, onze voetbal, ons tennisracket, je kunt het gek niet noemen, ons sportmateriaal moet eten. Dus weet je, we hadden nog een tikkie extra druk. We moeten iets blijven doen waardoor die mensen blijven komen. Want ja, anders dan heb ik ook niks om de beesten mee te voeren. Ja. En dat is natuurlijk toch je basisinkomen. Dus het is even spannend geweest en ik heb er ook echt wel even mee gezeten. Want ja, weet je, je zei het straks nog eventjes hier toen we net aanschoven. Ik ben 5 maart starter van het jaar geworden en 15 maart ging dicht. Ja. En je hebt er niet echt heel erg lang van kunnen genieten. Zeg maar. Nou, ik geniet er nog steeds van hoor. Ja. Ik vind het heel erg leuk. Maar nee, het was gewoon een heel gek jaar. Ik besta nu 13 maanden, daarvan zijn 9 maanden corona. En dat betekent inderdaad heel erg creatief zijn. En ja, ik zeg, wat wij gelukkig tot op heden eigenlijk altijd nog wel hebben kunnen doen, is een programma maken waardoor zij het van 9 uur 's ochtends tot 9 uur 's avonds 1 ruiter tegelijk kwam rijden. Ja. En, want ja, gelukkig heeft ook voor ons de bond heel erg geholpen. Door te zeggen, jongens, die beweging is ook essentieel voor die dieren. En dat is ook zo. Ze komen bij ons heel veel buiten. Dus ze hebben wel de eigen beweging. Maar dan nog, die sport. Ja, als jij een sporter die 8, 9 uur per week traint, ineens stilzet, dat gaat ook niet goed. Dat gaat niet goed, Dus we moesten iets blijven doen. En ja, dat is gelukkig ook steeds wel gelukt. Maar verder inderdaad, de evenementen niks, horeca niks, kantine zit natuurlijk dicht. Ja. Dus wat wij zijn gaan doen in het kader van gekke samenwerkingen is, ik heb mijn bedrijfskledingmannetje eens aangekeken. Zeg, wij gaan kleding verkopen. En ik ben gewoon mijn ruiters in hoodies gaan steken. En de softcell-jacks met mijn logo erop. En dat gaat eigenlijk hartstikke goed. Dus al die ruiters die kunnen we herkennen aan mooie hoodies. En er staat cadans op. Ja, daar staat voorop inderdaad de Windroos, het logo. En achterop gewoon de complete benaming. En
Ja, er waren er meerdere kleuren. En dat was erg enthousiast in decembertijd. Heel veel mensen voor Sinterklaas en Kerst. Ja, maar dat zijn nu de dingen die je gaat doen. We hebben ook heel lang... dat er ouders mogen nu natuurlijk niet bij de rijbaan staan. Dus die stonden dan in de auto op de parkeerplaats te wachten. En dan zijn we gewoon aan de gang gegaan met parkeerplaatsbarista's. Ik had een paar vrijwilligers en die gingen gewoon alle auto's af om koffie te verkopen. En, en daarbij werk je dus ook met... Ja, je zei het al, hè, paarden moeten in. Paarden zijn levende wezens. Ja. Je ziet ook dat bij bepaalde dieren dat virus kon overspringen. Heb jij je ook zorgen gemaakt om je paarden? Kan corona ook op paarden overgebracht worden of niet? Dat gelukkig niet. Nee, in zoverre niet. Wat we wel merken, en dat levert ook soms toch minder prettige situaties op... Het is nu voor de paarden drukker. Omdat we moeten spreiden, hebben we meer uren op een dag... waarbij ze klanten over de vloer hebben, waar we dus gebruikt worden. Normaal gesproken was dat lessen tussen 4 en 9. En de rest van de dag waren wij met het personeel bezig met de verzorging. En stonden ze lekker buiten. Nou, nu hebben we echt al periodes gehad. Ik zei het net al eventjes, dat we de hele dag klanten over de vloer hadden. Dus het is drukker voor die beesten. En we zadelen nu ook op in de stal. Omdat dan iedereen in zijn eigen ruimte staat en je geen crossover hebt van mensen. En dat is hun eigen persoonlijke ruimte. Dat is waar ze 's avonds, als ze van de wei afkomen, binnen staan, waar ze eten. Daar komen wij nu in. Dus er zijn ook beesten bij, die worden heel chagrijnig van. En dat levert dan ook wel weer maar goed, het ritme van het paard is compleet verstoord. Ja. Herkennen jullie dat ook? Is bij jullie zelf ook dat ritme het afgelopen jaar verstoord geweest? Ja, en heb je daar wellicht ook last van gehad? Ja. Ik zie jou knikken, Mirna. Kun je er iets van vertellen? Ja, op het moment dat je weer net een schakeling hebt gedaan en weer ergens natuurlijk voor gaat en bepaalde doelen hebt, kan zo weer veranderen. Gisteren hadden ook weinig mensen verwacht, denk ik, dat vandaag de situatie er weer zo uitziet zoals die er vandaag uitziet. Dus je moet constant schakelen. Maar inmiddels denk ik wel dat dat ook iets is waar we steeds beter in worden. En die hobbels en wobbels, die kennen we nu maar ik kan me ook voorstellen dat na de zoveelste switch en aanpassing, dat op een gegeven moment ook... Ja. Dat je klaar bent en dat het heel vermoeiend is. Ja, je verlangt ook wel naar een beetje rust en diepgang in andere bepaalde dingen. Ja. Beetje COVID-moe misschien wel. Ja, dat is COVID-moe, dat... Ik denk dat er weinig mensen zijn die het niet zijn. Laat ik het zo zeggen. Nee, ik denk dat de periode dat we er enigszins makkelijk tussen aanhalingstekens mee om konden gaan. Ik denk dat dat een beetje achter de rug is. Nu zijn we het echt allemaal gewoon kidsbeu, zeg maar. Ja. En we willen graag weer verder. Natuurlijk kan het allemaal niet, maar ja... Maar merk je dat bijvoorbeeld ook... veel meer last van. Ja, merk je dat ook in het gedrag in de supermarkt? Ja. Was dat in het begin makkelijker te regelen met het publiek dan nu? Er was makkelijker begrip te krijgen. In het allereerste begin niet, want toen vonden heel veel mensen het ook nog allemaal maar overdreven. Want we hadden nog lang niet in de gaten wat de impact eigenlijk zou worden. Dat is op een gegeven moment is dat een beetje naar aanvaarden gegaan. Tenminste, zo merkte ik het. Maar nu, sinds de laatste maatregelen, zie je toch wel de irritaties. Want ja, ik moet toch echt even mijn boodschappen doen. Er staat daar iemand midden in de gang wat te zoeken. Ja, ik weet dat ik dat moet hebben. Daar, ik kan bijna aanraken, maar ik kan niet. Want ik moet 1,5 meter bewaren. Dus die irritatie, ja, ik maak geen hele vervelende dingen mee. Maar je merkt wel dat mensen af en toe een beetje... chickeneurig door de winkel. Ja. Maar goed, dat doet natuurlijk ook iets met jou, maar ook met je personeel. En ja, goed, in het supermarkt staan natuurlijk hele ervaren krachten, maar ook met scholieren werk je. Ja. Is het voor zo'n club niet heel moeilijk om met dat soort situaties om te gaan? Ja, kijk, de jongeren die vinden... Ik merk het sowieso wel dat de jongeren er wat minder aandacht aan besteden of minder serieus nemen. En dat merk ik in mijn winkel ook wel. Zij accepteren de situatie en doen hun ding. Het zijn meer de klanten die dan zeggen van kunnen die jongens niet wat beter uitkijken? Ja, ik instrueer ze wel. Maar ja, toch blijft dat wel heel erg lastig. Ja, ik weet niet of jullie mijn winkel kennen, maar die is best druk. Ja. En dan doen we er echt alles aan om dat zoveel mogelijk te reguleren. We voldoen trouwens wel aan alle regeltjes, zeg maar, aan alle maatregelen. Maar ja, het blijft echt lastig. Ja, het komt uiteindelijk toch neer op het gedrag van de mens en de klant zelf. Ja. Heb jij ook dat ervaren in jouw winkel, Mark? Dat mensen daar in het begin anders mee omgingen dan nu is het dan even dicht. Maar... Ja, precies. Natuurlijk. Mensen moeten daaraan wennen. En in het begin was dat inderdaad, zijn alle winkels, merkt hij ook, zeg maar, allemaal ingericht op de RIVM-normen. Dus iedereen had wel een ontsmettingspaal en iedereen zorgde voor
bescherming en zorgde voor die 1,5 meter. Je wist wat je voor klanten, hoeveel klanten dat je binnen mocht hebben in je winkel. De situaties die geweest zijn in de grote steden, hè, dus in Rotterdam en die ervoor gezorgd hebben eigenlijk dat het nu wel een beetje landelijk is, hebben we in Venray amper gekend. De dag dat bekend werd dat we de dag daarna misschien dicht zouden moeten, is erg druk geweest in het centrum. En zo druk zelfs dat we dat in het afgelopen jaar niet hebben gehad. En dan kreeg je wel die situaties. En nu heb ik iemand gesproken die zegt, ja, ik had eigenlijk nog even snel wat nodig. En ik zag een rij staan van misschien wel 15 meter bij de ICPRI, ik noem maar wat. En, maar ja, ik had dat cadeautje nodig. En dan is het aan de klant zelf. Ga je dan in die rij staan of zeg je dan dit jaar maar geen cadeautje van de ICPRI? Of dan ga ik maar even naar een andere winkel of ik loop straks een keer terug. Of doe je dat wel? Ja. En dat is wat je eigenlijk bedoelt. Van, nou, de consument moet zelf bepalen of ze daarin meegaan, ja of nee. Ja. En dat is soms heel lastig. Precies. Die schakeling die ze zelf moeten maken of kunnen maken. En daar gaat iedereen op zijn eigen manier mee om. En we hebben allemaal die druk dat we toch voor de kerstdagen iets leuks willen kopen. Of nog snel even iets willen doen. En dus in de supermarkt denk ik ook. En dus bij ons in de winkel is dat ook wel eens gebeurd. Het ligt aan de consument. En wij als winkelier moeten daar ook op ingrijpen. Dus op het moment als we zien dat het te druk is, vragen we aan de consument, loop nog een rondje en kom straks een keertje terug. En dan wordt dat vaak wel begrepen. Ja. Laten we even alvast een klein beetje positief dromen richting 2021. Want ik ga ervan uit dat er ook echt wel een einde gaat komen aan deze situatie. Ja. Waar hopen jullie dan op? Hoe zie je dat voor je? Wij waren een van de eerste dingen waar ik in mijn gammele kasteel, zoals ik het graag noem, heb in geïnvesteerd, is de horeca. Dus de kantine was echt gewoon een binnenruimte, vieze witte muren, voertegeltjes en wat tuinmeubilair. Nou, die hebben we echt van boven tot achter aangepakt. Van boven tot achter. Bijna. Ik ben nuchter, jongens. Laten we daar even op houden. Maar goed, in elk geval behoorlijk aangepakt. En dat het echt een huiskamer is geworden voor de klanten. En die is al 3/4 jaar leeg. Ja. En we wilden ook juist graag naar die horecavergunning toe. Er zitten bij ons zoveel mensen, en dat zie je nu vooral ook weer, die voorbij wandelen, die voorbij fietsen. Ja. Ouderen die dat leuk vinden om even bij die ponies te komen kijken met de kleinkinderen. Nou, die wil ik graag binnen hebben voor een kop koffie en een stuk taart. Laten we ervan uitgaan en die hoop houden dat dat in 2021 gaat lukken. Ja, graag. Ja. En jij, Mirna, wat droom jij van? Wat zie jij wel voor je? Ja, ik ben 3 jaar geleden begonnen. Ik was starter van het kwartaal 3 jaar geleden. En dan zeggen ze altijd, na 3 jaar komt er enige vorm van continuïteit en rust in de tent. Daar had ik dit jaar heel erg op gehoopt. In de zin van dat je weer andere dingen kunt gaan investeren. Waar ik heel erg op hoop is, ik ben nu op een aantal scholen met mijn collega-docenten aan het lesgeven. En ik vind dat ieder kind het verdient om op school kunstzinnig bezig te zijn, met danskunst in aanraking te komen. En ik hoop ook strakjes in het nieuwe jaar dat wij de mogelijkheid krijgen en samen met mijn collega's om dat uit te zetten richting de scholen hier in Venray en omstreken. Nou, hou dat vast. Laten we hopen dat in het nieuwe schooljaar, ergens in augustus, september 2021, dat gaat gebeuren. Iedereen weer wakker is geworden en weer de zin van kunst gaat inzien. Ja. Ik hoop het. En Mark, jij? Nou ja, ik hoop in eerste instantie zeg maar, dat er heel veel mensen gezond blijven. Dat is natuurlijk heel belangrijk. Maar ook voor alle ondernemers in het centrum dat ze het hoofd boven water kunnen blijven houden. Dat geldt zowel voor de horecamensen, die het nu erg zwaar hebben gehad. Maar dat geldt nu ook voor de ondernemers die met voorraden blijven zitten en hoge kosten hebben natuurlijk en geen omzetten. Dus dat hoop ik dat het centrum daar uiteindelijk dadelijk weer gaat lopen. En dat de mensen inderdaad dat ook inzien dat het belangrijk is dat ze lokaal gaan shoppen. Dat daardoor het centrum weer kan floreren. Dat ze dat gewoon blijven doen. Ja, precies. Ja, je kunt er niet genoeg op hameren, maar dat is wel zo. Het is echt nodig. Ja. En jij, Guido, jij hoopt dat je het wat minder druk krijgt. Ja, ik zat net te denken, wat zou ik nou eens zeggen? Want het is natuurlijk even de andere kant. Maar ik sluit me eigenlijk in dit geval volledig bij Mark aan. Dat doe ik wel vaker trouwens bij Mark. Maar ja, echt... ik hoop dat de boel weer tot leven komt en dat we weer met z'n allen een prettige samenleving hebben. Dat we gewoon allemaal leuke dingen kunnen doen. Want er is echt niet veel aan zo. Nee, ik vind het wel fijn om 4 keer mensen hoop te horen uitspreken. Dat geeft toch een ander gevoel. Ja. Heel fijn.
Waar ik mee af wil sluiten is de zogenaamde verrassingsvraag. Nou ja, wat daarop staat, dat weet ik ook niet. Daar gaan we nu achterkomen. Eens even kijken. Hier, dit lijkt me wel een mooie. Nou, het sluit misschien een beetje aan op wat we net al besproken hebben. Ja, wat droom je van? Roept u maar. Wat droom je van? Nou, we dromen er echt wel van dat dit achter ons blijft. Dat we kunnen zeggen 2020 en misschien nog inderdaad 2021. Dat waren niet zo'n fantastische jaren. Weet je nog dat we toen allemaal met een mondkapje opliepen? Het zou mooi zijn als dat allemaal voorbij is. Precies. Jij droomt van de tijd dat we hierop terugkijken en dat het achter ons ligt. Dat het achter ons ligt. Ja. Oké. Wie voelt aan? Guido zegt het net al een beetje, dat we de blijheid weer een beetje kunnen delen. Dat als je iets leuks doet, dat iemand anders er ook van kan genieten. En dat het niet allemaal zo individueel meer is. En iedereen alleen maar bezig met opletten dat en uitkijken voor. En oh shit, moeten we hier nog rekening mee houden dat. Ja. Dat het weer ietsje losser wordt allemaal. Ja, de blijheid delen, dat zeg je mooi. Ja. Ja, ik sluit me daar ook volledig bij aan. En ik denk dat het ook zeker belangrijk is voor de nieuwe generatie, de kinderen, om weer in vrijheid. Ja, dat klinkt wel heel groot en zwaar, maar ik denk ook dat dat... nou ja, goed, ik denk dat ze weer in vrijheid kunnen gaan leven en dat ze in vrijheid kunnen gaan opgroeien. Ja. Nou ja, goed, we hebben nu allemaal wel gemerkt dat, wat het is om met beperkingen te moeten leven. En dat vindt volgens mij niemand prettig. Mooi gezegd. Ja, Guido, waar droom jij van? Slapen. Laten we alsjeblieft... Ja, rust, ja. Laten we alsjeblieft weer zo snel mogelijk dingen kunnen doen wat we leuk vinden. Laten we vooral dingen doen waar we goed in zijn. En laat ons dat dan ook doen. Daar droom ik van. En even concreet, wat vind jij dan leuk? Wat is het eerste wat jij weer gaat doen als het mag? Mijn klant knuffelen, denk ik. Gewoon dat krijg je, Dan wordt er wat geknuffeld. Ja, dat denk ik wel, ja. Hey, mag ik jullie heel hartelijk bedanken voor dit fijne gesprek. En dan gaan we nu heel even kijken naar dat scherm. Want er zijn een heel aantal Venraynaren die ons ook iets te zeggen hebben. Kijk maar eens eventjes mee. Ik wens dat ik een vallende ster zie. En dan wil ik een wens doen. Dat we allemaal een feestje kunnen vieren. Ik wens dat de anderen hebben. Ik wens dat de anderen sneeuw hebben. Ik wens voor 2021 dat we elkaar allemaal mogen knuffelen. En elkaar weer lekker vast mogen pakken. En dat het een heel ander, fijner jaar wordt dan het afgelopen jaar met afstand en mondkapjes. Dus op naar meer warmte en liefde voor 2021. Ik wens een 2021 compleet anders is dan 2020 en dat alle kinderen maar het hele schooljaar naar school mogen komen. Dat is mijn wens voor volgend jaar. Afgelopen jaar graag wat meer vrijheid en beweging gehad. Meer contact met andere mensen. Meer beweging dan alleen maar uw vingers op de computer, telefoon of afstandsbediening. Al gedacht aan een grote serie proeflessen bij ATV Venray. Fijne feestdagen en zo gezond mogelijk 2021 wordt u toegewenst door ATV Venray. Wij wensen jullie allemaal een sportief 2021 toe. En dat we jullie hier weer snel live mogen ontvangen op de dansvloer. Fijn 2021! Beste lieve mensen van Venray. 2020 was een bizar jaar. We staan nu aan het einde van een jaar wat heel mooi begon, maar in maart totaal omsloeg. En waarbij we te maken kregen met het COVID-19-virus. Een virus dat zijn weerslag heeft op de volledige maatschappij en onlangs nog een keer bevestigd werd met de volledige lockdown waar we nu in zitten. Als Van of Print Media en uitgever van Pelemaas keken we uit naar het 140 jaar bestaan van Pelemaas, het nieuwsblad van Venray. Maar COVID gooide ook daar goed in het eten, letterlijk en figuurlijk, want ook 2 van onze medewerkers werden door het virus getroffen en hebben daar op dit moment nog steeds de naweeën van. Wij hebben in 2020 ons best gedaan om u zo volledig mogelijk te informeren over alles wat er speelt in Venray. En gaan dat ook in 2021 en daarna blijven doen. Namens ons complete team, medewerkers, bezorgers van Pelemaas, freelancers die voor ons werken, wens ik u een hele mooie jaarwisseling en vooral een gezond en voorspoedig 2021.
Ook namens Venray Beweegt wensen we jullie veel goeds, geluk en gezondheid toe in 2021. Op naar een sportief en gezond jaar. Doen jullie mee? Gasten wensen u een gezond en creatief 2021. Hele fijne feestdagen en tot volgend jaar. Wens u zalige kerstfeesten en spoedig 2021. Dan mensen, fijne kerstdagen en het allerbeste wensen voor 2021. Doei! Ja, dames en heren, inmiddels bij mij hier aan tafel aangeschoven Dennis Barten. En Dennis is van de spoedeisende hulp van Vicurie. En Nora, en dan moet ik het heel goed zeggen, je hebt een prachtige naam, Asakali. En jij bent manager van het Rode Kruis Noord- en Midden-Limburg. Fijn dat jullie hier bij mij willen aanschuiven. Ja, Dennis, ik begin heel even met jou. Je werkt de spoedeisende hulp in Venlo. Kun je ons vertellen van wat heeft die spoedeisende hulp voor een rol in de coronacrisis gehad en nog steeds? Ik denk de spoedeisende hulp is een beetje een kanarie in de kolenmijn. Dus vroeger werden kanaries meegenomen in de mijnen. Ja. En als de luchtkwaliteit slecht was, dan gingen die kanaries om. Ja. En als er iets gebeurt in de maatschappij, dan merken wij dat heel snel. Eind februari keken wij natuurlijk naar Italië en naar China, wat er allemaal gebeurde. En toen zijn we al wel voorzichtig begonnen met voorbereidingen, maar het voelde nog niet alsof het bij ons zou aankomen. Tot 27 februari, toen de eerste patiënt werd gemeld in Nederland. En want ja, dat is mooi, je zegt 27 februari. Bij de meeste mensen die hier aan tafel zitten is 15 maart de datum die in ons geheugen gegrift zit. Bij jou is het dus al 2 weken eerder. Ja, de eerste patiënt. En heel snel daarna kregen we alarmerende berichten vanuit Noord-Brabant. Ja. En toen zijn wij heel snel begonnen met de voorbereidingen om grote verwachte aantallen patiënten te kunnen ontvangen. Ja, want die mensen komen dus allemaal als eerste bij jullie binnen. Ja, ik denk dat de huisartsen heel veel gedaan hebben dit jaar. Ja. Ontzettend veel mensen goed verzorgd hebben. En mensen die dus niet in het ziekenhuis zijn terechtgekomen. Maar de SIH is inderdaad de poort naar het ziekenhuis. Dus als mensen echt ernstig ziek werden en ziekenhuiszorg nodig hadden, dan kwamen ze via ons binnen. Ja, en vanuit die poort werden ze dan door jullie naar de juiste plek doorverwezen. Ja. Ja. Jij zit hier vanuit je rol van het Rode Kruis in Noord- en Midden-Limburg. Wat is de rol van jullie binnen deze crisis? Kun je dat kort vertellen? Ja, bij ons was het in het begin heel erg zoeken. Wat kunnen we überhaupt doen? Maar voordat we daar eigenlijk al over na konden denken, kwamen eigenlijk al allerlei zorgvragen op ons af. Zo ook bijvoorbeeld een initiatief vanuit allerlei grote zorginstellingen, zoals de Zorggroep Land van Hoorn en Proteon. Die gingen dus nadenken, hoe kunnen we nou een aantal cliënten, patiënten uit het ziekenhuis houden. Die zijn echt net te fit voor het ziekenhuis, maar ook wel te ziek om thuis te blijven. Ja. En is bij ons de vraag gekomen, zouden jullie kunnen ondersteunen? En dan komt natuurlijk de vraag, ja, wat kunnen we dan precies gaan doen? Want wij zijn geen verpleegkundigen, wij zijn geen artsen. We kunnen wel EHBO bieden, we kunnen luisterend oor bieden en we kunnen de verpleegkundigen en verzorgenden ondersteunen. Ja. En toen kwam inderdaad het initiatief, het Corona Hotel in Roermond. En daar hebben de vrijwilligers echt een flinke bijdrage geleverd. Het was emotioneel heel zwaar, want er zijn ook helaas cliënten overleden, waarbij geen familie mocht of kon komen of net te laat. Mm-hmm. En doordat ze dus allemaal in PBM's zitten, dus persoonlijke beschermingsmiddelen, kun je dan nog wel een knuffel geven. Of net het handje. En dan is dat eigenlijk het laatste wat iemand heeft gezien. Dat zijn dan de vrijwilligers. Ja. Maar jullie zijn echt dus ondersteunend aan bijvoorbeeld de mensen van het Vicurie. Hoe belangrijk is dat geweest dat er naast het Vicurie instanties als het Rode Kruis waren om jullie te ontlasten? Ik denk als de coronahotels er niet geweest waren, dan hadden we het niet gered. Dan waren jullie ook letterlijk en figuurlijk zelf omgevallen als medewerkers van het ziekenhuis. We hadden die eerste golf. We zitten nu in de tweede golf. Iedereen kijkt het nieuws. Iedereen vult dat beeld voor zichzelf in. Maar kun je nou eens vanuit jouw bril vertellen wat het verschil is tussen de eerste en de tweede golf?
De eerste golf hebben we alles afgeschaald. Hè? Dus de reguliere zorg is volledig afgeschaald op dat moment. Dat moest toen ook, omdat we in een hele korte tijd een hele grote hoeveelheid patiënten kregen. Dat was heel intens. We wisten toen heel weinig over het virus, ook zelf. Je dacht ook wel aan jezelf of aan je familie. Hè? Van kan ik mijn familie misschien besmetten? Neem ik het mee naar huis? Ja. Wat gebeurt er dan? Was dat niet heel angstig voor jezelf? Werd je daar bang van? Ja, voor mezelf niet zo. Maar ik maakte me wel zorgen dat ik het mee zou nemen naar huis. Ja. Toen wisten we nog heel weinig. De tweede golf is heel anders qua dynamiek. We proberen zoveel mogelijk reguliere zorg door te laten gaan. Ja. Tegelijkertijd duurt deze golf veel langer. Mm-hmm. We zien minder mensen tegelijkertijd, maar over de tijd zien we ook heel veel patiënten. Ja. Het virus is absoluut niet afgezwakt. Mensen worden nog steeds ontzettend ziek. Maar we weten wel beter hoe we mensen moeten behandelen en hoe we ze kunnen behandelen. Ja. En we weten ook beter over hoe besmettelijk is het, hoe gevaarlijk is het voor zorgpersoneel. En we hebben heel veel geleerd van de eerste golf ook hoe je als ziekenhuis kunt opschalen. En toch in een soort rampscenario kunt werken. Ja, en als je dan naar je gevoel kijkt, zit er dan verschil tussen die eerste en tweede golf? Ja, goed. Ik hoorde de ondernemers net zeggen, hè. Ik ben ook coronamoe. We hebben dit jaar zoveel ellende gezien. Het afgelopen jaar heb ik meer ellende gezien dan dat 10 jaar daarvoor. Ja. Maar ik ben natuurlijk ook mens. Ik wil ook graag uit eten, leuke dingen doen. Ja, ook dat zit er nu gewoon niet in. Dus het leven bestaat nu uit werken. En heel veel meer niet. En we zien echt heel veel ellende voorbij komen. Ja, zonder misschien op te veel details in te gaan. Hè? Want die ellende, die zien wij als gewone burgers zien dat niet. Nee. En ja, je merkt ook dat mensen losser worden. Mensen weigeren het, een aantal mensen om zich aan de regels te houden. Wat zou je tegen die mensen willen zeggen vanuit jouw positie? Ja, goed, de mensen die ik zie, die ernstig ziek zijn en die ik opvang, die dachten vaak dat zij het niet konden krijgen. Het is echt een ernstige ziekte. En het is heel onvoorspelbaar wie er heel ziek van wordt. Ja. Ja, het is zo. Vooral kwetsbare ouderen hebben risico. Maar ik heb ook heel veel jonge mensen voorbij zien komen. Jonge mensen die het ook niet gehaald hebben. Jonge mensen die marathons liepen. Die dachten dat het ze ook niet kon overkomen. Ja. En je doet het ook niet alleen voor jezelf, maar ook voor anderen. Precies. Denk ik, hè? Je aan de regels houden. Ja. Ja, maar wat ik er in ieder geval heel erg voor mezelf uithaal is van, weet je, het kan mij ook overkomen. Ja. En inderdaad, ik kan het inderdaad ook weer doorgeven aan mijn naasten. Hoe was dat voor jou en de medewerkers van het Rode Kruis om ineens met deze mensen te gaan werken? Herken jij dan de dingen die Dennis ook zegt? Ja, onze vrijwilligers waren eigenlijk al gewend om bijvoorbeeld in acute noodsituaties te handelen. Dus bijvoorbeeld grote rampen, bijvoorbeeld een treinramp. Maar dit was een virus en het is besmettelijk. En het gaat van de een naar de ander. Het is heel onvoorspelbaar. Je wist ook niet wie kon het inderdaad raken en wie niet. Maar je was ook vooral bang voor je eigen vrijwilligers. Want die zaten daar dus echt in de frontlinie. Ja. Maar iedereen rekent op ons. Dus je wil ook wel heel zuinig zijn op die mensen. Maar die hebben ook nog een baan en die hebben ook nog kinderen. Die hebben van alles nog daarnaast en die laten eigenlijk alles vallen om te gaan ondersteunen. En buiten de zorg en de cliënt wat er gebeurde, zijn er ook natuurlijk mensen die dus niet in het ziekenhuis terechtkomen. Die dus thuis blijven. Maar die heel erg tegenaan lopen dat niemand voor ze kan zorgen. Dat er geen boodschappen gehaald kunnen worden. Dat niemand bij ze durft te komen kijken. Dus die vergeten groep is er ook nog. En dat is nu in deze tweede golf is dat eigenlijk alleen nog maar groter geworden. Dus het verborgen leed is groter, hoor ik je dat zeggen? Nee, dat niet. Want iedereen heeft zijn eigen zwaarte. De psychosociale druk die er nou is ook wel groot. Toen was ik inderdaad een enorme piek. Het stijgt heel hard. Maar dit duurt inderdaad zo lang. Dus ze zijn precies. Het is nu vlakker, maar het duurt gewoon echt veel langer. Hoe belangrijk is het dan, Dennis, want je zei in die eerste golf hebben we acuut alle andere zorg is afgeschaald. Hoe belangrijk is het dat de gewone zorg absoluut blijft doorgaan? Nou, stel, we laten het virus helemaal rondgaan en zijn ding doen. En er worden heel veel mensen tegelijk ziek. Dan komen er heel veel mensen tegelijkertijd heel ziek in het ziekenhuis. En dat betekent dan,
als alles vol ligt, Ja. dat wanneer je een verkeersongeval krijgt of kanker hebt en je moet geopereerd worden, dat daar gewoon geen plek voor is. En vaak wordt een beetje de verwarring gemaakt van waarom gaat corona voor op andere dingen. Ja. Maar corona gaat niet voor, maar acute zorg gaat altijd voor. Ja, want dat is het beeld wat er wel is bij heel veel mensen. Kun je nog eens even uitleggen hoe het dan in werkelijkheid wel zit? Want je zegt, het gaat niet voor corona. Nee. Hoe zit het wel? Ja, de ziekste mensen worden het eerst geholpen. Ja, en dan maakt het niet uit of dat corona is, of dat het iemand met kanker is, of iemand die een verkeersongeluk heeft gehad. De ernstigste patiënt gaat voor. Ja. Dus het is belangrijk dat we ook die reguliere zorg, dat die blijft doorlopen. Ja, absoluut. Ja. Maak je er wel eens zorgen over dat die weer afgeschaald gaat worden? Ja. Ja, nu ook de laatste dagen weer zien we weer een enorme toename. Ja. We hebben het in Vicurie denk ik heel goed gedaan in de tweede golf. We hebben normaal gesproken 10 operatiekamers. Daarvan zijn er 2 gesloten. Ja. Gesloten om personeel te kunnen leveren aan de afdelingen die dat nu nodig hebben. En ook om IC-bedden vrij te houden voor coronapatiënten, voor hele zieke mensen. Ja, dus als die reguliere zorg wordt afgeschaald, wat houdt dat dan in? En je zegt, we hebben dat Vicurie eigenlijk heel erg goed gedaan. We hebben eigenlijk maar 2 van onze 10 operatiekamers hoeven te sluiten. Ja, maar desondanks zijn de wachtlijsten wel opgelopen. Ja. En als er nu weer meer mensen in het ziekenhuis terechtkomen, betekent dat we misschien in de toekomst weer meer moeten afschalen. En dus weer mensen moeten teleurstellen dat ze niet geopereerd kunnen worden. Ja. Hoe is het voor jullie om dan te horen dat het vaccin eraan komt? Staan jullie dan ook te juichen op de afdeling of op je werk? Nou ja, het vaccin dat gaat er komen, dat horen we natuurlijk nu ook. En voor ons is dit vaccin eigenlijk niet anders dan andere vaccins die er ooit zijn geweest. Dus als daar hulp bij nodig is, dan zullen we die gaan bieden. Is het door gymzalen in te richten, door straten in te richten, net als bijvoorbeeld de teststraten. Juichen is gewoon een heel verkeerd woord, want we hadden liever gehad dat het helemaal niet nodig was en dat COVID er gewoon helemaal niet was. Nee, of dat het na een maand zouden we allemaal willen. Was overgewaaid. Ja. Dus inderdaad, als het er komt, dan staan wij klaar om te helpen. Ja. Maar we hopen vooral dat corona inderdaad gewoon heel snel de wereld verlaat. Ja. Dat is maar jullie mensen, zeg je, die zijn in principe klaar om op het moment dat het vaccin wordt goedgekeurd en vrijgegeven, om heel snel sporthallen in te richten, plekken in te richten. Ja, EHBO te bieden, het faciliteren, noem maar op. En ook voor huisartsen en binnen de zorginstellingen, ziekenhuizen, alles wordt natuurlijk gewoon nu startklaar gemaakt om dat vaccin te kunnen geven aan diegenen die het moeten hebben. Ja, en als dat dadelijk gaat beginnen, Dennis, dan is het echt niet binnen 1-2 weken klaar. Nee. Hoe lang, heb jij enig idee, kun je inschatten hoe lang het gaat duren voordat iedereen 1 keer gevaccineerd is en dat we vrij zijn van corona? Of is dat lastig te zeggen? Ja, het kan mij ook niet snel genoeg gaan, maar volgens mij zijn de voorraden niet groot genoeg om dat in het voorjaar al helemaal klaar te hebben. Dus ik denk dat we er rekening mee moeten houden dat we een groot deel van 2021 nog met beperkingen moeten leven. Ja, en als we, want dat is waar we rekening mee moeten houden. Welke les kunnen wij dan met z'n allen leren uit die eerste en tweede golf om het goed te doen? Of beter te doen? Als er een nieuwe golf komt, bedoel je? Ik denk de maatregelen die er zijn, die werken. Als iedereen zich eraan houdt. En ik denk dat dat de belangrijkste les is. Dus eigenlijk herhaal je wat we dagelijks op televisie horen. Maar dat is dus gewoon echt wat het belangrijkste is. Blijf alsjeblieft die afstand houden, die handen wassen. Houd ogen voor elkaar. Als je nou kijkt naar de medewerkers van het Rode Kruis. Hoe trots ben jij dan op je mensen? Ja, dat is niet in woorden uit te drukken. Probeer het eens. Het is fantastisch. Hè? We hebben vrijwilligers die thuis een bijzondere situatie hebben, die vrijgesteld zijn door een werkgever om een steentje bij te dragen.
En we hebben natuurlijk ook wel gekeken hoe kunnen we deze vrijwilligers nou op een andere manier toch belonen. Ja. Want ze doen het echt met hart en ziel. Niet om gewoon eer, maar ze willen echt helpen. Het zit echt in hun hart. Het is echt een intrinsieke motivatie. Ja. We moeten dit doen. Ja, we moeten dit doen. Hier zijn ze jaren voor aan het trainen. En dan komt er een ramp. En het is geen treinramp, maar het is een virus. Ja. En ze staan er echt weer helemaal klaar. Dus we hebben prinses Margriet heeft een herinneringsmedaille ingesteld voor COVID-19. En die is op 7 december is die symbolisch uitgereikt aan een aantal vrijwilligers. Ja. En die gaan we nu ook in ons district ook uitdelen. En die wordt echt heel goed ontvangen. Ik heb hem bij, dus ja, ik kan hem eventueel ook nog wel laten zien. Maar het wordt heel mooi ontvangen en het is echt wel een eremedaille. En die is eigenlijk niet uitgereikt sinds de Tweede Wereldoorlog en de watersnood. Nee, dus je ziet dat dat wel echt heel waardevol is om zo'n medaille aan die mensen te geven. Om hoeveel mensen gaat het eigenlijk? Ik heb er helemaal geen idee van. Landelijk zitten we op ongeveer 6000. En hier in onze regio? Die echt corona-inzet hebben gedaan zitten op een 150 in Limburg. Ja. Oké, en die werken knetterhard. Ja, je moet je echt voorstellen dat je bijvoorbeeld bij zo'n coronahotel, ze hebben ook Venray naar meegedraaid, maar toen kwam er ook nog een brand, Herkenbos. Ja. En dan zie je dus dat mensen bijvoorbeeld een nachtdienst hebben gedraaid. Die komen er om 6, 7 uur uit en die rijden door naar Herkenbos om daar mensen op te vangen. Om er nog dus eens even een shift achteraan te doen. Ja. Nou, petje af. Namens ons allemaal mag ik dat denk ik wel zeggen. Ja, dankjewel. Dennis, dat vaccin dat gaat dadelijk komen. En je hoort ook links en rechts dat mensen twijfelen van ga ik dat wel, ga ik dat niet nemen? Ga jij het nemen? Ja. Want? Ja. Wat zou je tegen de mensen die twijfelen willen zeggen om ze te overtuigen om het vaccin te nemen? Nou, ik denk het is goed om kritisch te zijn. Dat geldt natuurlijk voor alles. Maar laat je dan ook gewoon voorlichten. Goed voorlichten. Door betrouwbare bronnen. Ja. Op Facebook is natuurlijk van alles te vinden. Stel, want jij hebt er wel verstand van, lijkt me zo. Wat zou jij nu tegen de mensen die kijken willen zeggen? Doe dat nou, want... Nou. Ja, ik ben geen vaccin-expert natuurlijk. Maar ik weet wel dat er heel veel wetenschap achter zit. En heel veel mensen die er veel verstand van hebben. En er is goed onderzoek naar gedaan. En ja, het is heel snel gegaan. Maar ik denk dat we daar juist heel trots op kunnen zijn. Die hebben ook dag en nacht gewerkt om een vaccin te krijgen. En ik denk dat COVID-19 heel wat meer schade aan je lichaam brengt dan de vermeende schade die een vaccin zou kunnen toebrengen. Precies, dus jij gaat het zeker nemen. Ik twijfel niet. Jij ook? Nora? Ja? Mensen hier op de stoelen, gaan jullie, ik zie jullie allemaal knik. Ja, nou ja goed, ik sluit me daar heel graag bij aan. Kan me niet snel genoeg gebeuren bij wijze van spreken. Zijn we nog iets vergeten te zeggen? Ja, eigenlijk wel. Nou, vertel, daarom vraag ik het. Ja, we zitten natuurlijk rond kerst en ook buiten kerst wil ik echt oproepen om echt even naar je naasten te kijken. En naar de kwetsbaren om je heen. Bak een extra stukje vlees. Kijk naar de buurvrouw. Vraag of ze wat nodig heeft als je boodschappen gaat doen. Samenhorigheid is waar we het echt van moeten hebben nu. Denk aan elkaar. Stuur een kaartje. Help iemand met WhatsApp te installeren. Een camera, noem maar op. Dus dat wil ik nog wel heel even benadrukken. Dat er zijn natuurlijk zieken door COVID, maar er zijn ook mensen die het heel zwaar hebben omdat ze geïsoleerd zijn. Ja. En ook jongeren. Precies, nee, dat is een probleem inderdaad, want niet alleen onder de ouderen speelt. Nee. Wordt vaak gedacht, maar dat is veel breder dan dat. Ja, 60% van de jongeren voelt zich echt heel rot op dit moment. Ja. Ik kan me daar alles bij voorstellen. Dankjewel voor deze toevoeging. Ja, tot slot zit er voor jullie ook nog een verrassingsvraag in de pot. Geen idee wat eruit komt, maar ik ga toch maar gewoon even grabbelen. Vinden jullie dat goed? Zijn benieuwd? Ja. Nou, eens eventjes kijken. Hier staat de volgende vraag. Wat wilde je vroeger als kind eigenlijk later worden van beroep? Wat wilde jij vroeger worden? Ja, dat is van piloot naar brandweerman naar dierenarts gegaan. Het schoot alle kanten op. Het schoot alle kanten op, ja. Maar het was toch wel redelijk in de zorg en de dienstverlening. Ja. Dus je bent wel in die hoek ook geëindigd. Ja. En hoe zat dat bij jou? Nou ja, ik wilde stewardess worden om mensen te helpen. Maar het is een iets andere functie geworden, maar we helpen nog steeds mensen. Dus, precies, het is wel een dienende rol nog steeds.
Ja, en vliegen, dat had nu toch niet gekund. Nee, dus, dat is waar. Helemaal goed. Mag ik jullie ontzettend hartelijk bedanken voor dit gesprek. En heel veel sterkte wensen voor de komende tijd. En we zijn jullie allemaal heel erg dankbaar. En ja, weet je wat, geef ze daar een groot applaus voor, de mensen die hier zitten. Ja. Goed, dan loop ik nu nog heel even naar Stef. Want Stef gaat als afsluiting van deze uitzending nog iets voor ons zingen. Eens even kijken hoe het met hem is. Even voor de mensen die jou misschien niet zo goed gevolgd hebben. Goed, ja. Ik kan me bijna niet voorstellen dat veel mensen zijn. Maar jij hebt het afgelopen jaar iets heel moois gedaan waar heel veel reactie op is gekomen. Je hebt namelijk een liedje van de bekende Limburgse formatie Nee doet Lottem. Ja. Halt me eens vast van liedzanger Frans Pollux heb je hertaald. Ja, dat klopt. Ja, hoe zijn de reacties daarop geweest? Nou ja, dat was bizar. Ik heb dat gewoon op een zondagavond een soort van couplet refrein gedaan. Ja. En eerst kreeg ik al reactie van Frans zelf van, oh te gek. En daarna, mensen bleven het delen. Lex Uiting had hem ook gedeeld. Nou, en toen is hij, dit is 100.000 keer bekeken of zo. Dat is echt... Precies, en dan, precies als Frans Pollux zelf en Lex Uiting iets in Limburg delen, dan gaat het hard. Ja. Smaakt dat naar meer? Nou, ik vind het wel leuk om te doen om hertalingen te maken van liedjes die, in dit geval dus Limburgstalige liedjes. Ja. Omdat ik vind dat de liedjes goed genoeg zijn om dat de rest van de wereld het ook mag horen hoe het zou kunnen klinken. Zeg maar. Ja, en wat was de reactie van Frans zelf toen je hem sprak? Nou, hij zei, oet brengen dan maar, hè. Oet brengen, en is dat ook gebeurd? Ja, dat hebben we gedaan, ja. En de reacties zijn ook super, is te gek. Maar ga je het ook misschien nog een keer in duetvorm samen met hem zingen, of? Nou, daar hebben we het wel over gehad. Maar er is nog geen conclusie. Misschien gaat dat komen. Wie weet voor de toekomst, ja. Even voor de kijkers van Venray en omstreken. Ja. We zijn natuurlijk allemaal vastelovers-minded hier. Jouw vader is lid van het befaamde duo Goed Zat. En wat veel mensen niet weten is dat je daar liedjes verschrijft. Muziek verschrijft. En ook dit jaar weer in de halve finale LVK terechtgekomen. Ja, dat is echt gek. Ja. Je moet toch onderhand ook zelf ambitie krijgen om een keer mee te doen in het LVK? Dat heb je mij de vorige keer ook gevraagd, hè? Ja, dat weet ik. Het antwoord blijft hetzelfde. Dat weet je nog niet. Ik denk het niet. Nee. Blijf je pap lekker doen. Ja. Je gaat in ieder geval nu de aflevering afsluiten. Ja. Ga je dat toevallig met die hertaling van Frans van Nee doet Lottem doen? Ja, en dan Just Hold Me Close. Just Hold Me Close. Dames en heren, Stef Klasses. I know you're waiting. I know you're hoping. I know you keep your fingers crossed. When you're already dreaming, I lie awake of all I've lost. From time to time, I'm a stranger in this bed of mine. Ooh, I'm just hearing the future has all the answers to get you through. How much longer do I have to pray to get a better view? From time to time, I'm a stranger in this bed of mine. Oh, just hold me close without letting me go, till the hurt that I feel fades away. Take a look in my eyes, tell me it'll get better every day. Hold me and sing, that's my favorite thing, 'cause your voice is soothing the pain. Even when times get rough, well, you know that I'll never walk away. Just hold me close. All those years and all the moments we shared, they're running through my veins. All these memories, more than my heart can bear. I can't escape the pain. Don't be scared, I'll find a way. But all that I
just wanna say is just hold me close without letting me go, till the hurt that I feel fades away. Take a look in my eyes, tell me it'll get better every day. Hold me and sing, that's my favorite thing, 'cause your voice is soothing the pain. Even when times get rough, we know that I'll never walk away. Just hold me close. Just hold me close. Just hold me close.